dyan sa kuha. Man, nagdangan mama ay man. Ano daw yung biya? Mama ay minokopya man sa need guns man sa jaka sa kutos man. Mama ay dunan baya fos. Wat baya? Mas ko khiyat khiyat. Hier betaal. Dat maakt die zaakje. Die kan maar zo liever op elkaar. Kom. Die miebe Als jij niet door kan zijn, wie gaat naar mij kan omzien? Die miebe is Ik moet dat proberen. Die miebe is dat ga niet met dat wat jij lief. Zo ze zal moet kiezen wie kies. Maar wie kies jij? Zij zit te kosten na miebe Maar wie kies jij? Aan op mijn pa, wie kies jij? Dat is bij je. Spijt weer gestaan. Ik zou me aangenomen nog strijd van hij wat ik voor gebouwd op je phone man. Hij volgens begon, ik voel hem gemakkelijk bij dus gaan man. Nou gewoon meer als door business. Zie, hij zag als je niet mensen waren kleren raken, maar sinds hij mijn stille gegaan van mij is mijn business man. Sinds hij. Nou hoe liggen dan mijn boom man, ik wil hem laten vallen. Alweer geen schouw bijna weer man. Nou wat dan aan het jij nog zo takken? Alweer het zij zich goed gaan bijna man. Nee. Maar voor man, hij mensen niet man, raakje man. Hij moet nog vandaag nog vallen man, sinds hij. Dat bieden is business niet voor takken. Dat is zwaar dan het jij voor mij. I get off here with 55. Wat is die aan het Ja, hij is een heerlijke ding, jong. Hij dan gaat weg, hij dan gaat weg. Hij dan is met die pelen. Hij zei, weet je, hij is een ernstige ding wat jij hebt met broer. Ik nog waar gaan doen, Jan, ik kan zeggen niet hoe je gaat praten. Zie van hij Zij baby nog, nog mijn baby niet, nog mijn baby niet. Maar eigenlijk weet je betalen hier gaan meis. Reg genoeg, ik kan mijn business bij gaan mij kan. Mij kan, maar mij is ook niet. Even liever samen boven kijken doen niet kijken zo dat voor mij. Zij gaan poeren met dat wat. Kijk, daar zo komt zijn je man net. Daar zo komt zijn je man net. Van gisteren verpoeken ze op business je waar zo kan met je goed gestelen die. Hoe kan dit het gestelen? Ik weet hoe kan ze gestelen, ik weet. Als ik ken je zij stijl. Ze kijken hoe denkt zij aan al die geld wat ik voor jullie hier. Als aan bezigheid die man. Zo zij wil ik mijn gram net zo los. Dat kost mij kan ze paas leven. Kijk, je zei liever. Daar komt je man weggeholen. Daar komt je man weggeholen. Wat de afgeklammerd heb opgeklammerd. Wie gaat in die tronk op zijn? Wie gaat bij mij kan weg? Ik voor jou man gehoord. Ik doe kost nodig. Ik doe kost nodig. Ik kan naar mijn ma's plek toe gaan. Maar net omdat ik liep was voor omvoel ik ga die blij. Ik doe niet nodig. Mama, ai, papa, ik ga niet om me. Ik waar niet over jou niet. Zo jij zal ook aan me kies. Zo dan kan je zeggen, laat die vrouw mensen op kop zitten. Als we op een kop zetten. Dat is op man is een man, jij bent net zo'n vrouw. Die wil een man wees. Ze wil een man, ik waar wat ze wees. Weet je, ze breekt mijn hart. Ja, een hoop. Brian, ze breekt mijn hart. Als je vandaag jij gaat doen met die, weet je wat, ga je die als ie. Het is klaar met jou. Die is beroerd bij mij man. Ik heb een ma en een pa wat leven. Ik heb die hele nodig. Jullie kan maar gauw. Ik vat me kan, je gaat niet meer kan zien. Ze gaan niet. Je gaat een gaat je lopen, waar gaat je lopen? Ze gaan niet. Man. Ik zeg je. Hoi. Je wil gaan man. Je zou me niet krijgen die terugkomen. Kijk je ons, mijn maas op de ding. Kijk je. Jouw ma, weet je waar vanaf komt dit niet? Zij moet net stil wees. Nee, hij is nog steeds eens van de maand. Hij goed gesteel. Kijk je, jouw ma gaat die achterkomen. Nee man, kijk je, maar die sap me naar elkaar witte man niet bijna. Nee, ik ga die nog krijgen. Oh, ze willen nou aan, ze willen uitkomen die naar mij. Nee, jullie gaan niet praten, man. Jullie gaan niet praten tegen die. Jullie gaan zien hier, goed te zien. Jouw ma, weet je wat is aan die zakje? Zij weet je wat is aan die zakje? Zij dank ons ook met een zakje hier. Ja, zij nog een vol terug. Jullie uit die bank vast naar mama. Wie? Ik is die bang veel, man. Ik ga die laten zien. Ja, je gaat er niet aflopen die nog. Ik ga die laten zien mijn zakje. Gaan. Ga daar, jouw ma. Zij, zeg mij, man. Je doet het zeg mij. Zij, ga daar, ma. Ga daar, jouw ma. Ik is die bang veel, man. Los mij. Los mij. Nou zien zij, man. Laat nou zien zij, man. Goed, ito na mas wel ikuha. Goed is mo ni phone van mij. Is mo mga
straight maar weet jy wat is nou plan nie? Die man heeft me grap gestolen. Wat die mensen liggen hier in die geheim. Hoe dat kan ze me met een zeer goed uitgedoen. Dat is zeer goed uitgedoen. Dat is niet meer mooi.